toch nog nooit meegemaakt. Een flipperkast in de woonkamer. Die Mark. Sanne. Dat is de andere kant. Siem en Fleur. Nee, als ze op de cousine let. Zou ik zeggen. Ik ben dit kant weer. De had weer rood en de andere. Vriend. En hier hebben ze geen deurbel. Grappig. Hier stond alle stul op de tafels. Je is hier wel eens een keer geweest met ongeveer, maar toen. Dat wordt. Oh! Ja, kijk! Goeiedag! Goedemorgen. Ziet gij de meneer van de flipperkast? Ik ben de meneer van de flipperkast. Goeiedag! Goeiedag. Je weet wel wie van zien. Ik weet wel wat jullie ziet. Je zit hier een paar jaar geleden al geweest. Dat klopt. Maar wordt dat bij die een papa mam of zo? Ja, dat was bij mijn papa mam, ja. En woonde die niet meer hier? Nee, die woont niet meer hier. Die heb ik eruit gestampt. Oh. Nu heb ik geruild. Het is niet iets verder gaan wonen. Oh. Maar het pap niet teruggevochten, want hij was toch van de boksermotortjes, of niet? Ja, maar dat had hij behouden. Dat had hij Oh, behouden. daar heeft zijn werkplaats nog. Dat had je werkplaats nog, ja. Nee, zeker. Dus dat is in goed overleg? Goed overleg, ja. Oh, gelukkig. Tot zijn dood mag je gebruik maken van de werkplaats. En van de flipperkast? Van de flipperkast ook, ja. Maar dat hebben we in ons bestaan van ruim 8 jaar nog niet meegemaakt. Immers een flipperkast in de... Is het de woonkamer? De woonkamer, ja zeker. Bist ik de pinball wizard van Wellerloei? Nee, dat nog eens niet eigenlijk, maar... Hij was over en we hadden ruimte over. Dus Hij had er vroeger ook altijd gestaan. echt Maar we hebben hoor? alles helemaal verbouwd. En vroeger stond er een toffeltennis en van alles wat voor de kinderen. En dan hebben we eigenlijk alles verbouwd en dan was dit eigenlijk een beetje loze ruimte. En dan hebben we hem er gewoon eigenlijk neergezet. Want ik zoog testen, de boer gaan ze op elkaar op stond nou hè. We hebben alles verbouwd, ja. Dus helemaal anders van binnen, zou ik maar zeggen. Maar is het kloor of nog Dit is niet? klaar, ja. Dat is eigenlijk helemaal klaar. Ja, een paar kleinigheidjes nog. Maar... En, de best... Ja, we zien in 4 weken geleden vader en moeder geworden, ja. voor de eerste keer. Voor de eerste keer, ja. Proficiat! Dankjewel. Papa van een dochter. Ja, papa van een dochter, ja. Alles goed? Ja, alles gaat supergoed. Met Lin en met mama ook? Ja, met mama ook. Met de hondjes, alles goed. Slap ze goed door. Slupt vrij goed door, we mogen zeker niet klagen. Hey, en je zit nou met z'n drietjes en wat zeg je nou Ja. hondjes? 2 hondjes zijn we nou. We hebben de hond van de spaarmam overgenomen. Want dan mogen ze niet in het appartement. En we hebben zelf een hond erbij gekocht. Oh, dat is wel een beetje sneu dan hè, als pa mam verhoest zien en de hond mag niet mee. Ja, ik heb dat zelf toen dat in het appartement de regels opgesteld dat er geen huisdieren mochten. Dus, dus ja. Serieus? Ja, serieus ja. Is dat hier verderop op de Ja, hoek? verder op de hoek is dat ja. Wordt er vroeger niet ook de Rabobank. op de Rabobank, ja. Ja, heel vroeger had er gezeten. Ja. Maar heeft zich toch dan zelf ook gewoond? Ik heb er zelf gewoond in een appartement 5 jaar. Maar het is niet zo dat je geruild hebt nou? Nou hebben we geruild, ja. Ja, en we waren ouder en ja, wij waren groter, zullen we zeggen. Goh. Dus, en de oorspronkelijk, mijn opa had het huis gebouwd, dus beliefd in de familie ook nog. Dus ook mooi. Heb je nog broers of zussen? Ja, ik heb nog 2 zussen en 1 broer. En die wonen al fijn? Die wonen al fijn. De ene woont in Zwitserland, de andere in Duitsland en de andere in de Achterhoek. Dus die wonen niet in de buurt. Die had je het wel gezien In de Looie. Oh, des te blijer zien papa en mam denk ik. Dat, Ja, zeker dat het in de familie blijft. Anders pap dat hij van de garage kan gebruik maken.
Ja, dat krillen in de looi, hè. De rijdt al voor de derde keer langs. Ja, dat wil ik hier in beeld denken, wat reclame. Oh, oké. Is dat ook van Durp? Ja, dat is de metselaar van de deur. De metselaar van Durp? Ja. Oké. Als je wat wilt verbouwen, dan moeten we Robbie zien. Hey, oh frek, wacht. Die heb ik volgens mij een keer in het programma gehad. Bij de Euromast van Welleroy. Ja, dat had onder andere... Met zijn vrouw en daar ja. had toen nog een klein kindje volgens mij. Ja, die hebben 2 kinderen, ja. Ja, dat ook de toren, ja, in de looi. Wordt het niet met een pony of zo? Hè? Die hebben ook peertje aan. Ja, zus hè? Ja, dat zeker, dat kan. Ja, want ik zocht de achternaam op de bus stond en als ik Robbie's is, dan denk ik Ja. bij mezelf van, Ja, dat je de goede achternaam denken. ook alweer jaren geleden. Hey, wie... Oh, toch, dat ken ik ook. Ja. Nee, maar waarom zien die broers en zussen van dich, wel één zus, 2 zussen en 1 broer. waarom zien die zo wie het uitgeweerd? Ja, mijn broer woont in Wees, net over de grens. Oh, dat is vlakbij. Dat is vlakbij, ja. Dat is gewoon eigenlijk... ja, was een goede koppel wonen daar toen de tijd. En dan is er eigenlijk blijven hangen. Mijn andere zus die woont in Zwitserland. Die is er vroeger au pair geweest. En die is er eigenlijk ook blijven hangen. En mijn andere zus en Achterhoek die hebben al in de buurt van Arnhem gewerkt. En die zijn dan eigenlijk die kant op getrokken. En die werken er allebei in de buurt. Komen die regelmatig nog in Ja, Durp? want onze vriend, mijn kampman, is ook kunnen luisteren. Heel toevallig. Dus Die zien nog regelmatig... ja, die zien nog regelmatig hier. Regelmatig hier. Ja. Hey, nog even over de flapperkast. Hè, want dat vond Ik ik mag wel even binnenkomen kijken als je... echt hoor. Ja, van mij Ja? wel. Leed lint te slopen. Ja, let je net veel te slapen, dus... Oh. Nee, dat heb ik zonder de deur gezet. Het is helemaal tevreden. Dit wordt nou de beroemdste baby van Welleroy. Dat zou je zo maar kennen, ja. Geweldig. Maar deze is nog, de huid je dus al, dus die stond hier vroeger al. Ja, vroeger was hier heel vroeger winkel geweest. En daarna stond hier de flipperkaas en de voetbaltafel. Maar hebben papa en mam die winkel nog gehad? Ja, Wat wordt het voor een winkel dan? brood en pakket en naar de hand was het postkantoor. Oké, maar ze hebben niet zelf brood gebakken. Nee, dat Zijn kwam geen uit bakkerie? Bergen. Van een zus van de mam die aan de bakkerij. Daar kwam het vroeger al vanaf. Oké. Dus. Maar is het natuurlijk wel heel... En die vrouw of vriendin, is getrouwd? Nee, vriendin. Vriendin, die kunnen we ook uit de looi? Ja, die kon ik het leiden. Die kunt van... ja, we hebben de kinderboerderij gehad vroeger. Daar is er een dochter van. Ah, oké. Ja, vroeger, Ja. nog niet zo lang geleden. Hè? Niet zo lang geleden, ja, die zijn 2 of 3 jaar nou gestopt. En- Met de corona toen zijn die gestopt. En werkte ze ook op de kinderboerderij mee of wat? Ja, af en toe. Als het thuis was. Maar je held het bij 2 hondjes. Ja. Ja, misschien in de toekomst speelt nog, maar Is er plek voor dan? nee, nog niet. Nog niet. Oké. Hey, hoe oud is, of hoe jong is Lynn, zei ze? Ze is 30 maart geboren. Dus nou een maand precies. Er is veel veranderd natuurlijk, hè? Dat is zeker veel veranderd, ja. Ehm, Dat wisten we van tevoren. Hè. nou, als ik uit eigen ervaring praat, de wet dat ze gezinsuitbreiding kreeg, maar het is natuurlijk wel een... de kids niet maar even zeggen van, we pakken ons boeltje en we gewoon Nee, even... dat zeker niet. Nee, maar we hebben er bewust voor gekozen. En ik heb broers en zussen die allemaal kinderen hebben. En mijn Roes heeft broers en zussen die kinderen hebben. Dus ja, er werd een beetje wat uit de wacht gezet, zullen we zeggen. Hoe is het met luiers verschonen? Ja, ik heb geen probleem. Nou, Nee, daar heb ik niet zoveel moeite met. Dat, maar ja, ik ken ook vaders die vonden dat verschrikkelijk. nee, dat ja. Als ze zichzelf helemaal onder gescheten hebben, zullen we maar zeggen, dan is het wat minder. Maar over het algemeen valt er wel met. Dus je ziet helemaal happy. Ja, we zijn helemaal happy hier, ja. En je hebt veel aan het hoes gedaan, zo te zien. We hebben in principe eigenlijk alles gedaan. Alleen hier achter nog een hok waar we eigenlijk niet gewoond hebben. Toen het verbouwen zijn geweest. We hebben een jaar verbouwd.
Hé, stond hij er al? Dat stond er nog niet. Dat hebben we er neergezet. Dat is een sauna. Daar heb ik bij mijn zus in Zwitserland op kunnen halen. Oh, die woei hem niet meer. Die wil je hem niet meer. Ik zeg, dat kom ik wel even halen. Algebroek? Algebroek nog niet zoveel als wij willen, maar dat kwam natuurlijk door de zwangerschap onder andere. Maar hij is operationeel al. Ja, hij is operationeel. Je kunt er even inzetten als je wilt. Nou, wil ik hem even goed proberen? Oké. Ja, dat is goed. Ja, Yogi dadelijk even in de sauna. En wie heet Kenny? Volgens mij gewoon 70 of 100 graden. Zet maar op 100. Ja. Daar is er geen meter mee, hè? Nee.